Sleutel naar de bedroom. Ik schrok net, ja. Echt net. Het is echt heel episch bouwd. Wat is dit? Wow, jongens! Hallo! We binden weer! We binden weer! Hoi drieën, welkom. Shit, jongens! Begin een horror game dan. Begin een horror game dan. Welkom. Welkom in Roblox Horror Evelyn. Welkom in Roblox Horror Game. Rosalie, zullen wij beginnen? Rosalie, spring als het clear is. Springen! Rosalie, springen. Oh, die hebt bij mij, yes. Deze, oh, yes bij mij, yes! Yes bij mij, oké, mooi. Banner, oké, Thomas die is er. Wist je dat Thomas? Oké, jongens, we beginnen met je trein. Kom. We beginnen met je trein, part 1 van. Oh, we beginnen met je fjouweren. Patrick is er, oh, met fjouweren, kom. Jongens, met fjouweren. Je mag elke keer dat ik een horror game doe, maar je. Oh, hij pakt hem. Oh, hij pakt hem. Oh, hij pakt hem. This game includes loud sound effects. Oh nee. For the best experience, wear headphones and play in dark setting. Ben ik in een dark setting? Volgens mij wel. Enjoy. Hello detective. Glad you could make it here today. I'm Mr. Oakes. Last week, my daughter, Evelyn Oakes, mysteriously died. The hospital have not found out what caused her death yet. Oh nee. Here, take a look at the case notes. Hallo Panic Ninja. Miss Evelyn May Oakes. She's dead on 13 oktober in 2021. Hoe is dit gegaan? Weten ze net. Het ziekenhuis het helemaal niks voen. Oh. Evelyn's eigen nieuwe iepen en reed. Oeh. And it has no proof. Oh. Me and my wife have been living at our second home. A few miles away. Since Evelyn died. Oh nee. Oh nee. We got Evelyn a doll for her 13th birthday. That belonged to a royal family member. Oh nee. Oh nee. After we got Evelyn. Verdrinken. Those strange things have been happening in our house. Personally, I think the doll has a connection to Evelyn's death. Oh nee. That is ridiculous. The doll has nothing to do with her death. Oh nee, the ma'am. Oh nee. Detective, can you look for any clues or objects that will help us solve this case? Ze zoomen in, dit is eng. Oké. Is iedereen er? Iedereen is er. Oké. Jongens, we hebben hier papiertje. I have a new friend. She lives here with me now. She said I'm not allowed to tell anyone about her or she will leave. I think she's really interesting because she's not human. She seems nice. She wants me to help her become human soon. Kind is dood. Heel blij. Jongens. We moeten maar de eerste dwar niet hebben niet. Die wil... Oh. Die wil wel... Oké, jongens. Oh. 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 Iemand heeft de taartvoer in daar zetten. Door de plump. Oh, sleutel. Ik heb de sleutel van de bedroom, jongen. Ik heb de sleutel van de bedroom. Sleutel naar de bedroom. Ik denk dat de bedroom boven is. Denk ik, hè? Rosalie, aan de kant. Kst. Kst. Ik kies aan het door dat hier, niet. Aan de kant, je, als je dan. Thanks. Hey. Nice. Jongens. Oh. Toskeboessel. Jongens, we gaan in de wc'tje. Oh nee.
Hup, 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 hup. Toskebas, get erop! Hij won het! Toskebas had ik hier zin in. Wie heeft de sleutel? Iemand heeft de sleutel. Zij de sleutel, zij de sleutel, zij de sleutel. Oh, heeft Rosalie de sleutel? Wie heeft de sleutel? Top. Oh nee. Lekker bezig. Ik scrok net hier. Echt net. Ik scrok echt net. Lekker. Rosalie! Waarom was dat nou weer slopen? Bij Matte denk ik iets fine. She told me if I ever moved the eyes then I could end everything. Even her, I don't want that to happen. I have... Zet hem daar op dat kistje. Zet hem op dat kistje. Thomas, zet hem op dat kistje. Yes. Ik kan hem net pakken. Ik kan hem... Wie pakt hem? Wie pakt hem? Shit, dat is de kluis. Go. Pak de kluis. Een sleutel in. Zit weer een sleutel in. Go, Thomas. Go. Ik denk dat hij daar... Ja, daar moet hij in. Go. Oh, nee. Zie je die pop net krakt? Jongens. Jongens, die pop. Die zie het. Oké. Jongens, kom. Volg Thomas. Patrick, hup, kom. Kom, Thomas, Patrick, kom. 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 Het is wel echt heel spannend, jongens. Het is wel echt heel spannend. Echt heel spannend dit. Luister door. Oh, het zwarte boek. De code. Hij heet code. En ik denk... Is dat die? Ja! Oh! Heb je echt gewoon puur gok? This all makes sense now. I knew the doll had a connection with all of this. Martha's spirit must have been living inside of the doll. Oh no. But now she has taken over. My daughter. Thank you for your help, detective. Now Evelyn can rest in peace. Oh no. Oh no. Oh no. How strange. Applaus. Applaus. Oké, wat nu? Jongens, wat wij kunnen spelen is... weet ik het? Wij kunnen van alles spelen. Ik vind het een slecht einde. Het zeuren, Rosalie. Dat weet je net. Het zeuren. Welk spotje ga ik kiezen, jongens? Oké. Wat is nou echt... Wat is dit? High above the clouds of Merak, the Lord Solar armies assembled for a very important event. Your rank. Wat?
Wat is dit voor spultje? Ik eerst hierin en ik eerst shit wat het is. Wauw. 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 Ik ga van een horror game naar... een heel mooi groot kerken. Wauw. Waar wij heen gaan, ik heb geen idee. Maar dit is een beetje vast, volgens mij. Oh, daar is Rosalie. Oh nee. Ik wil daar bovenop. Wel echt heel episch bouwd, man. Dit is echt heel episch bouwd. Oh. Er zit er nog echt episch uit, man. Wat is dit? Dit is, ja, weet ik niet. Wauw. Wauw, jongens. Wauw. Geniet even van dit uitzicht, jongens. Geniet ervan. Geniet ervan. Waar Rosalie? Bij geen... Waar speelt hij dan? Ik zeg dit! Het is wel echt even zo'n peaceful momentje. Echt een peaceful momentje. Oh, wacht, Rosalie, het speelt hij. Nice! Rosalie? Wij gaan naar de arcade. Yes. Wij gaan naar de arcade, jongens. Welke wil je doen? We gaan deze doen. Checking card. Spin the wheel. That was a great spin. Wat krijg ik? Wat krijg ik? Nee. 24 bij. Nou heb ik 24 tickets. Yes. Woe! Oh. Nee, Rosalie, nee, nou mag ik die niet meer. Dance Cube! Please enter now. Hit as many colors as you can hit within. Do not touch colors or you will get a penalty. Get ready, okay. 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 Begin. Oh. Oh. Oh, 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 oh. Oh. Oh, game over. Laser escape. Blocks of holy. Wow. Win 1000 tickets. Spinnen. Spinnen. Oké, jongens. Wat wordt het? Wat wordt het? Wat wordt het? Oeh. Mystery value. Oeh. Oh, wat wordt het? Oeh. Yes. Helaas, jongens. Hier wij stoppen. Ik hoop dat je hem heel erg genoten hebt van deze Roblox. Maar toch nog een beetje lekker ontspanning erbij. Jongens, ik zou zeggen, abonneer op chill. Jou te like, zoek ik deze. Doei doei.